inmiddels alweer Dirk Benke moeten zijn, want we zijn de nummer 5 op dit moment kwijt. Vraagteken, waar is nummer 5? Nummer 5 ligt vierde en die moet dan alweer gaan oppassen voor maar dat gaat allemaal net aan goed. De ene moet bij het gooien van deze wedstrijd. De aannemer zal nog een beetje gaan. Dat kan de vereniging. Die komt niet helemaal in de tweede wedstrijd. En dan een beetje. Uitkomen van de Bianchi-bocht richting de Thierry Boutsen chicane. Dan laat de nummer 11 zich zien in de stoep. Maar Del Sandre heeft Hij gaat dan nu al in de aanval bij de Sébastien Deschamps van Makassar, Korea. De raam zo mooi lang aan de kop van de trap. Hij wacht zo mooi aan de leiding, maar hij verremde zich bij het aanremmen van de Oldenbergbocht. En daar staat hij op dit moment in de gridvak. Dan zien we dat de nummer 11 nu aan de leiding gaat. Dat is de Martin Gibson daarachter. Gibson en Stuart Oliver weer verder gaat. Stuart Oliver die dan aan het kijken is. Aanremmen van de wedstrijd. Et oui, comme tout à l'heure dans la course numéro 1, on peut le constater, un bon c'est fait. Oh, c'était sympa de voir sur le podium bien. Facile de tenir par rapport au numéro 42. En daar is in ieder geval een penalty marker ook in de chicane terecht gekomen. En die stond in ieder geval daar zien we volgens nog geen meldingen van. We zien wel dat Stuart Oliver de allersnelste sector 1 tijd noteert. En daarmee de voorsprong verder kan uitbouwen. En dat is het gebeurd in ronde nummer 7. Jan van Holland. Second position, well done, Martin Gibson. Ook zo boven met de first race. In race winner, in first position, well done, Stuart Oliver. Well done, Stuart. And in honor of the race winner, the British national anthem. Veranderd door het meisje welke in is gekozen voor het uitreiken van de derde prijs. Nee, Sander, voor de tweede prijs. Beker uitgereikt door het meisje welke gekozen is voor het uitreiken van de tweede prijs. En de trofee voor de race winner. Race your trophies, gentlemen. Well done and congratulations. All together on the first step.
En dan kunnen we naar Martini Brut, Martini als partner hier op Circuit Zolder. Dan gaan we met Martini Brut. Tijd voor de celebration.